Welkom in Marta's atelier, beste mensen. Vandaag wil ik het hebben over glas, het schilderen van glas. We denken allemaal dat we weten wat glas is. Ja, natuurlijk, we drinken uit glazen, we kennen flessen in glas enzovoort. Maar glas is uiteindelijk een woord wat we op deze materie hebben geplaatst. Ik kan er even goed chocolade tegen zeggen of suiker. Het is slechts een woord. We moeten nog altijd observeren wanneer we tekenen of schilderen. En dat is heel wat. Wanneer we kijken voorbij onze ideeën van wat we van glas hebben, maar evenzo van allerhande alledaagse voorwerpen, dan zien we dat het voorwerp zelf veel meer is, veel meer bevat dan het woord wat we gebruiken. Wanneer je nu naar deze foto van het glas kijkt, dit glas heeft geen kleur, is doorzichtig en toch zie je van alles gebeuren. Er zit schaduw in, er zitten lichte delen in, er zit lichtreflectie in en zelfs zie je bepaalde kleuren tevoorschijn komen van de omgeving. Dus wat zich weerspiegelt vanuit de omgeving in het glas. En dit moeten we uiteindelijk allemaal observeren. Ik ben begonnen met het schilderen van dit glazen flesje. En ik begon op een canvas die werd voorbereid met gesso, met daarin een klein beetje ivoorzwart. Ik begin namelijk graag op een canvas wat kleur heeft. Dus om niet op een maagdelijk wit stuk canvas te moeten schilderen. Je kan daar eender welke kleur op zetten. Nu, ik vond dit wel gepast hier met dit glazen flesje. Ik schilder namelijk, mijn flesje heeft een zwarte achtergrond. Dus het paste wel voor mij om daar ivoorzwart in te brengen. Dit is nu een olieverfschets. Ik heb het dus niet getekend. Ik ben direct begonnen met verf. En hoe teken je nu zo'n simpel voorwerp? Wel, je kan in eerste instantie je werkje omdraaien om dit hier te tekenen. Om dus die draaiing van het flesje te tekenen. Het is namelijk veel makkelijker om het te zien wanneer het omgedraaid staat dan wanneer het rechtop staat. En dit heeft alles te maken met de werking van onze hersenen. Wij kunnen dit heel moeilijk benoemen wat we hier zien. En daarom kunnen we het natuurlijk beter tekenen, omdat we dan onze rechter hersenhelft meer aan het werk zetten dan wanneer het in de juiste richting staat. Dit is moeilijker om tekenen. Dan ben ik begonnen met het schilderen in het flesje zelf. En ik heb gewoon geschilderd wat ik zag. Dus het zijn allemaal abstracte vormen wat ik observeerde. Je hebt lichte delen, donkere delen, bepaalde reflecties die je als lijnen ziet. Dus probeer echt wel te observeren wat je ziet en dit hier op canvas te zetten. Dan heb je hier ook nog een schaduw juist achter het flesje, wat ik ook heb aangegeven. En dan hier deze slagschaduw, wat ook een variatie geeft aan licht en donker. Op het flesje heb ik een licht geplaatst die warm is. En hierdoor komt er in het wit
ook een warme gloed tevoorschijn. Dus wit is niet volledig wit, maar het neemt de kleur van mijn lichtbron over. Wat ik natuurlijk ook heb vastgelegd hier op canvas. En nu, wanneer het droog is, kan ik daarop voortwerken, want dit is slechts een eerste laag, een eerste opzet. En dit is het geworden na een tweede kleurlaag, een tweede schilderbeurt. Het schilderen van een eenvoudig flesje in glas. Probeer het zeker ook eens de moeite waard. Ik hoop dat jullie dit interessant vonden en hopelijk tot in een volgende video. Dag!